PNP zegt, intimidatie weerhoudt ons niet. De Groene Partij heeft gereageerd en heeft op uitlatingen van minister van VVRP Charles Cooper. Die heeft vorige week, naar aanleiding van een manifestatie die was georganiseerd door Elvin Gerard, voormalig parlementariër van de PNP. Die had een manifestatie georganiseerd bij domeinbeheer en Cooper plaatste daarop op Facebook een bericht dat Gerard vroeger illegale werkzaamheden zou hebben verricht of op een onjuiste manier geld zou hebben proberen te verdienen. PNP zegt nu dat ze met bezorgdheid kennis hebben genomen en ten stelligste de aanvallen, valse informatie en de poging tot intimidatie door de minister veroordelen. Ze zeggen de PNP blijft het volk dienen en vinden het vreselijk dat de minister op zo'n manier heeft gereageerd op een manifestatie van burgers. De partij dringt er bij de minister op aan om in zijn functie te stoppen met de persoonlijke aanvallen en zijn energie en tijd te gaan richten op het oplossen van onder andere de rampzalige situatie bij domeinbeheer. Volgens de PNP zullen zij op blijven komen voor de bevolking.